slachtoffer beschuwen. Er is een landbouwvoertuig bij betrokken en een auto. Maar ze hebben op één slachtoffer. Wat is hier nog aan? Trekker, landbouwvoertuig, die stond hier, kwam samen een auto steken en de trekker had de auto volledig pakt. Ben je druk bezig, je? Hoeveel hier? En je maat naast je? Wij hoeven niet bijna elke man die. In principe draaien man die zien normaal. Hebben we een hege trekker bij? Dat we er haast niet een keer bij kennen, probeer ik zijn hollen vast te houden. Knippen jongens, mijn collega's de auto erom bij en dan hel ik hem erop. Beetje zo van langs de klootzak. Ik weet de horen en toevallig. En het is neer en nacht, maar dat maakt het helemaal niks uit. Snijs, sneurs, mandies, het maakt het dus niet uit. Wij zijn er altijd. Het redden van mensen en dieren, hè? Prachtig werk, hartstikke dat is mooi. het? Ja, absoluut. AC, hier de 5736. Stabiliseer de auto en dan kom ik bij je inzetten. De ambulance is aan rijden. Ja, ik vind het machtig. Ja? We letten net alles erom, maar wel een heel zo. Als die pieper giet, dan interesseert het net zo vol als de geven we erheen. Au! Ja! Laat je vallen, laat je zak even naar zo, ja. Oké. Kom maar, hier aan de hoos zit hier. Oké. Jo, ben je vrijwilliger? Wat doe je zelfs voor werk? Nou, ik werk hier bij de provincie Friesland bij de betonning. Dat ik zit thuis op het wetter. En dan hoe daar valt het touw om bij de Utrecht te wezen. Ja. Maar in die 34 jaar hebben we het meestal jongens, weekends en s'nachts gaan. Oh, echt? Dus ik heb net zo volle meest. Nee. En dan ben je er voet bij? Had je op je pleuren? Ja, ik ben hier er heel dichtbij, 150 meter. Dus ik ken zo net als de jonge kerels. Want ik moet meestal eerst even het huisje s'nachts. En dan flink erin. Goed oudskerk, kom jij in contact met slachtoffer te maken dat goed door jou dat er herrie komt. Glas. Rustig lezen, bloed. Ik ben hier. Toen is die spleetsen brand. Mooi trijkwart van het vee. Het hartje kampioen hinders. En een broerke van 3 hier. Dit was een broerke van 4 hier. Maar Lucifers op Heersalder het hier. En dat is het hele leven bijbloeien. Als lietse benen waren altijd Lucifers. Dat was iets verschrikkelijks. En dan gingen ze het altijd weer over de pleets en over de kei. En toen ben ik hier in wat zijn komen te wennen. En toen ik mijn huis kon bouwen en daar kwam een ondernemer bij, die zit bij de brandweer. En die zei hier net wat voor die. En ik ben direct uit de rie. Zei, nou dat is het. Harry. Met een oorzaak van dit hoor ik net. Ja, daar gaan wij helpelingen. Ja. En dat is heel dankbaar werk. Ja? Ja, absoluut. Ja. Ja. Je staat net aan de zijkant, je staat erin. Het is denk ik 24 juli. Toen hebben we een dwarpsgenoot. Die vleer mijn auto bij de BM op, van 22 hier. En in de bocht. En toen de pieper ging, en toen zie ik van de slipkamer, zie ik een reden gloed op boven de huis nu. Hij stiet in de brand en rucht hem heen bij de BM op. En een auto kon we zien dat een dwarpsgenoot weer. En dat vond ik wel heel slim. En dan toch ging je terug naar dit werk. Ja, natuurlijk. Ze dat mij dan aan de kant komen en zei van deze hebben we net rijden kunnen, maar hoop ik misschien wel heel zo te horen. Harry. Amu, ga je rond, kom maar. Want je moet er toch met elke man dit een verhoor hebben. Ja, nou ja, maar dat hebben we graag. En we wonen, ik wil nog 4 jongen in de maand, dat kon ik niks schelen. Echt weer? Wij zitten altijd even leuk naar. En het is echt een hele matengroep. Daar kan ik eigenlijk verschrikkelijk goed met elkaar op zitten. En dat komt misschien ook wel omdat het een lidskorps is. Ja. Daar zou ook al hingen. We zijn op het moment wel weer ziek in. Want we hebben 2 mensen die aasten aan het eind van het jaar ophouden willen. Ja, daar moeten we naar vrijwilligers voor komen. Dus bij deze ik een oproep van mensen, lik het je me wat. Je bent van harte welkom. Verder op de planken.
Goeie. Hoi. Wat ben je hier aan het doen? Ja, we hebben een kindercarnaval, even een kleintje carnaval, maar de squallen ben je. Van groep 1 tot en met groep 8, dus even een Polonaise nou. Ja, trek wat. Prachtig. Ja. En waarom vieren je hem dat jaren? Ja, dat hebben we al jaren, al 48 hier vieren we het carnaval jaren. Dus dit jaar het 48 keer, dus we zullen hier een mooi weekend van maken. En wat vind je de benen ervan? Ja, wat wat vind je ervan? Wat vies ervan? Dat moet ze ook zelf reden. Leuk hè? Wat vies je ervan? En waarom is het zo leuk? Omdat we spekjes krijgen en we gaan kijken en wat drinken. En heeft ik speciaal oren kleren aan die? Ja. Ja, dat is heel mooi Amerika. Hey. Oh, je met de Polonaise. Ja, je met dit mooi.